Hallo en welkom, je kijkt naar Functioneel Beheerder Podcast. Ik ben Michiel Erasmus, dit is mijn website. Vandaag wil ik hebben over carrière, vooruitgang, functioneel beheer naar Scrum, hoe ik het doe, waarom ik het doe, wat ik daarmee wil bereiken en tools die ik ervoor ga gebruiken en eindresultaat en ook nog, ik even heel spieken op mijn niets en een voorbeeld. Eerste is van functioneel beheer naar Scrum. Waarom ik het wil doen. Ik ben al sinds 2011 een functioneel beheerder. Ik wil graag een overstap naar Scrum Master of naar een hogere functie. Ik wil graag doorontwikkeling. Ik heb al 3 eerdere projecten gedaan in Scrum als een Scrum of een Scrum project. En ik heb gezien hoe je het doet. En ik wil het voor mezelf ook gaan doen. En ik wil mijn leerproces 10voudig sneller laten gaan en mezelf alleen niet laten beperken door de dingen die ik op mijn werk kan doen. Hoe ik dit heb aangepakt is, ik heb een van mijn hobbymatige projecten, Easy Lab for Kids, misschien zie je hier op de board, heb ik wat puntjes geschreven over Easy Lab for Kids. Dat zijn sprints van 4 weken en bij sprints heb ik ook storypoints aan toegewezen. Mijn laatste sprint had 29 storypoints. Ik heb er 21 punten van gehaald. En er was één grote story die helaas niet was gelukt. En dat betreft één klik export naar een microcontroller, naar Arduino of een Raspberry Pi. Dat is helaas niet gelukt. Wat ik met mijn product is Easy Lab for Kids. Dat is makkelijk programmeren, visueel programmeren voor de volgende videoclip doen. En je kan hier klikken om te abonneren. Geef mij een lekkere duim omhoog als je mijn videoclip leuk vindt. En ik hoop om binnenkort met u te kunnen spreken. Klik hier op mijn website. Doei!